Het giet ondertussen van de regen en zo was het gisteren ook tijdens mijn vogeltocht door de Brabantse Biesbos. Na het bokje, de reebok, zag ik een vogel waar ik al een paar weken naar uit heb gekeken, namelijk een grote zaagbek. En hij zwemt dit keer niet mee met vrouwtjes of andere mannetjes. Even later wel trouwens, kijk, hier zwemmen ze van me vandaan, bochtje om, weg. Maar hij staat op een tak, op een omgevallen boom in het water en hij staat zijn veren te poetsen. Je hebt natuurlijk de grote zaagbek en de middelste zaagbek. En nu zou je denken, die middelste is kleiner dan de grote. En dat klopt op zichzelf wel. Dat lijf van de middelste is beduidend kleiner dan, dan het lijf van de grote zaagbek. Maar pas zag ik in een vitrine in een natuurcentrum de schedels van zowel de middelste als de grote zaagbek. En wat bleek? De snavel van de middelste zaagbek is beduidend groter dan de snavel van de grote zaagbek. Daar verbaasde ik me enorm over. Wel zag ik natuurlijk in beide snavels heel duidelijk de tandjes, de kartelrandjes van die snavels. Want heeft zo'n snavel eenmaal een vis te pakken, is het gedaan met de vis. Die kan werkelijk nooit meer ontsnappen. Nou, maar dit is een mannetje zaagbek. Ze zijn er weer. In de Brabantse Biesbos, kleine groepjes, af en toe een eenzame. En deze stond zich uitgebreid te poetsen om vervolgens zachtjes weg te zwemmen. Ik denk naar dat groepje wat om het hoekje verdween.